Ben je er klaar voor? Ja. Laten we gaan. Ga je altijd zo de kerk in? Meneer pastoor! Au! Oh, verdomme! Hij voelt niet zo goed. Ben je ons aan het tatoeëren? Ja. Hold still. You're supposed to say wrath, not rat. Dan begint hij met tatoeëren, dus met de middelste paar letters. Dat is raar. Must be exposed, so it may be absolved if we hide our sin. We hide ourselves. Oh. We will not hide any longer. Your true self spill out on this floor for all to see. Aua. Klinkt pijnlijk. Mag ik hem zien? Perfect. If Muhammad won't come to the mountain, then bring the mountain to Muhammad. Maar wij moesten tot hem toe. Let's begin. Ja, dat snap ik ook niet. Heeft hij dadelijk menu à la Yin Po of zo getatoeëerd op onze... Denk je dat er iets moois in het Chinees staat, is het gewoon een menu item. I thought a familiar face might make your atonement easier. Are devoted. We are gathered here to bear witness. We are gathered here to bear witness. Au! Aua. Let's try that again. Yo. Are devoted. We are gathered here to bear witness. Are devoted. We are gathered here to bear To witness. those willing to atone for their sins. To those willing to atone for their sins. Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph? Will you, Nick Ryan, Fuck that. No. I ain't never given in to that psychopath. There it is. Greed. Always thinking of yourself. Oh. Nom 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 nom. Ik hou van je. Hou je ook van mij? Ben je maar graag dat heeft wat zin. Ja. Is dat je geweer of ben je blij om mij te zien? Yes. Yes, I will atone. Aua. Arme Nicky. Doet hij wel snel? Ja. Take away your sin. En meteen al verbonden. Jong, Ja. je moet bij de eerste hulp gaan werken, die. Set you free. Heeft hij ook dat stuk vlees er aan de muur gehangen, hè, die gek. Zag dat de barbecue, hè? Ja, precies. Lekker brisket. Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph? will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph Renounce your sins and admit your transgressions. and renounce your sins and admit your transgressions? Moet dat zo agressief? Say yes. It's just one word. Ja. Ja, ik van, Wat doen we? moet jij een keuze maken nu? Ja, moet enter drukken. Had je op enter gezegd? Ik Nee. kreeg geen keuze te zien namelijk. Oké. Dan denk ik, ja, weet ik niet. Ik heb alleen maar ja. Zeg maar. Ja, wij maar eens uit. Even kijken. Ja, doe maar naar deze dan. Anders, ja. Oké. Als je zo aandringt.
Oh. Dus! Dan heb je dat kutwapen. Bedankt. Let's go! Ja, waarom ren je naar buiten? Nog een priester. Ja, maar die liep ook net voor mij langs, hè. Ik was aan het schieten, springt hij vol voor me, die gek. I'll take care of Nick. Go, go. Jongen, je ligt hier op de grond, ik raap je eerst even op, is niet goed, als je het niet erg vindt. Idioot. Ja, ja. Rij jij? Jo, jij mag schieten. Go! Ik moet even voor instappen, jongens. Wat zag ik niet naar achteren? Hallo. Niet voren. Wat ben je aan het doen, man? Oh, zij gaat... What the fuck zijn jullie aan het doen, man? Ja, weet ik veel. Wie is nu aan het rijden, jij of zij? Dat is hij. Zit je gewoon achterin? Nee, ik zit voren. Oh, sorry, ik dacht dat je vijand was. Oh, wat ik beter kunnen lopen, gek. Ja. Vliegtuig. Look at me. Look at me. Sticks in de angst. Stap in. Niet erop staan. Instappen. Oké, let's go. Ik kijk naar achter. Alla. Oh, hoi. Waar is die? Oh ja. Wat? What the fuck? Ja. Ben je ook een parachuteren? Hoezo is ons ontploft? En nu? Je moet hem gewoon neerknallen, denk ik. Ik zie hier ook staan niet we. waar je uithangt trouwens. Waar ben je? Ik ben hier bij een kamp. Ik sta hier midden op het veld aangevallen te worden. Dat was iedereen. Oh echt? Ja. Dankjewel. Kom ik jouw kant op. Ik kom even een minigun. Maar zo terug. De eindbaas. Hey, ik ben even dingen kopen. Hey, hoor ja. Oh ja. Dit ga ik niet overleven. Dit ga ik niet overleven. Waar is die eigenlijk? Waar is die? Nee. Nee. Hou hem even bezig, ja. You're too far away from partner. Get back. Je bent te ver van me af. Oh, oké. Gaan we... Ja, ik ben dood. Oh. Ik ben dood. Oké, ik denk dat hij nog 1 of 2 keer komt en dan hebben we hem. Ja, nog 1 hit denk ik. Ja, hij is echt bijna dood. Kom maar, jong. Kom maar, lul. Ja, we hebben hem. Ja. Ah, bunker key. We moeten naar een bunker zo meteen. Oké, nog eerst even wapens, weer even kogels kopen. Dan ga ik wel naar hem toe. Yeeha. Wapens geschoten, kom hier. Panage. Ja, maar hij is aan de overkant van... shit. Ik heb hem neergeknald. Ik ga nu naar de overkant zwemmen. Kut! Ben je dood? Nee. Ik wel. Ik ben echt super vlak bij hem. Ik hoor alleen maar kut, kut.
Ah! Godverdomme, kill. John Seed. Ooh, someone is mad. Look at me. Look at me! What if Joseph is right? Did you ever stop to think about that? Nee. Everyone thinks he's crazy, but he's not. Look around you. This world is on the brink. You can feel it in your bones. Look at the headlines. Look who's in charge. You want this key? Because you think you're saving people, but they are already safe. We had a plan. You don't understand. You don't believe. Nee. You don't care. Nope. May God have mercy on your soul. Dankjewel. Yay, we have a key. So long, Taka. Dat was 1. Maar volgens mij moeten we nu nog een bunker gaan veroveren. Yeah. Ja, zie je. Get to the bunker. Explosions.